...3D-printen, ja, het gebeurt steeds vaker met andere soort materialen. Hier bij Admatech in Moergestel doen ze het met keramisch materiaal. Daar hebben ze deze machine voor gebouwd en het gaat net even wat anders dan het standaard 3D-printen. Want het 3D-printen kennen we vooral van materialen als kunststof en metaal. Een belangrijk voordeel van 3D-printen is dat je heel gedetailleerd onderdelen kunt maken. Heel minuscuul ook natuurlijk, hè? Ja, een hele slijtvaste filter moest het worden. En vandaar dat de klant op keramiek uitkwam. Bij Admatech vonden ze een niche in de markt. Ze bouwen hun eigen printers en maken daarmee kleine keramische onderdelen voor bedrijven. Die worden toegepast in bijvoorbeeld de medische en technische wereld. Dit biedt dus nieuwe mogelijkheden. Absoluut biedt het nieuwe mogelijkheden. Hetzelfde als met kunststof, hetzelfde als met metaal, is dat je eigenlijk naar een stuk grootte van één toe kan. Dit is een prima voorbeeld daarvan. Niemand heeft dezelfde kiezen. Iedereen heeft andere kiezen. En wij kunnen misschien wel 18, 20, 25 kiezen tegelijkertijd printen. En geen één daarvan hoeft hetzelfde te zijn. Echt een mooi voorbeeld van keramiek in combinatie met de unieke eigenschappen van 3D-printen. De Yellow Room. Om te kunnen printen met keramiek ontwikkelden ze bij Admatech een eigen recept. Keramiek in combinatie met een fotogevoelige hars. En daarom ook de kleur van deze kamer. De hars is gevoelig voor een bepaald soort licht. Nou, het materiaal wat we hebben, dat is we hebben eigenlijk geen beter woord, het is een slurry. Ja. En een slurry is het vermenging van de fotogevoelige hars met keramiekpoeder. Precies. En die is behoorlijk viskeus, dik. Ja. En om die goed te transporteren, eigenlijk aan te voeren voor de laagjes, moesten we iets bedenken. En een van de meest succesvolle tests die we in de eerste fase hebben gedaan, was met het foliesysteem. Om maar weer nieuw materiaal aan te voeren. Maar dat is eigenlijk een hele andere manier van 3D-printen dan dat we gewend zijn tot nu toe. Ja, het is een andere manier dan 3D-printen dan we gewend zijn. Want wat je ziet is dat we het hier afhalen en vervolgens rondpompen, filteren en terug inzetten. Dus al het materiaal wat je gebruikt gaat enkel in het product zitten en de rest gebruiken we opnieuw. De machine en de poederreceptuur gaan inmiddels de hele wereld over. En bij Admatech zijn ze alweer bezig met het maken van de volgende stap. We zouden wel groter willen kunnen printen, zodat we echt een productieoplossing kunnen gaan bieden. Dit is een productieoplossing, daar kunnen we echt wel behoorlijk mee de markt op. Maar grotere afmetingen met behoud van precisie is een onderwerp waar we heel graag verder in zouden willen gaan kijken. Ja, deze komt vers uit de printer. Hij gaat nergens voor dienen hoor, maar het laat wel zien met hoeveel precisiewerk je iets kunt printen.